speltje gemaakt. En ik kan sneeuw besturen met mijn handen. Oh, dat vind ik interessant. Dat moet je eens uitleggen. Hé, Hoe doe je dat? Sneeuw sturen met je handen? jij mag niet op sneeuw poetsen. Wat doe je dan met dat? Je hebt de wijs op de camera, Pim. Kijk eens. Hè? Hallo. Muggen met de sneeuw te spelen. Muggens die dit even leren. Ik kan dus door even de speeltuin gaan poetsen. Ja? Nee, dat is niet op de poetsen. Nee, ik kan niet. Gij ziet mama? Ja. Ja. Hallo mama. Hallo. Wie vonden dat zo stoer? De zus nemen ze op straat met dit weer. En gij gaat nog lekker even met de kindjes naar de speeltuin. Ze moeten toch even uitgelaten worden. Ja? Ja. Gaan ze anders tegen de Ik heb bomen aan de sneeuw hoek? besturen, Tess. Ja. Oh, wacht, er zit er nog een. Ik kan me vaak op televisie te storen. 3 jongens, Ja. Op welk nummer sta ik nu precies? een mannenhuishouden. Mannenhuishouden, hè? En dat zien natuurlijk allemaal, alle drie zien het de liefste. Samen door mij, dat krijg je Ja. toch niet? Samen door mij. Waar is dat voor? Hoe is dat Ja, energie hebben ze zat. Dat hebben ze zat. Dus af Ja. en toe moeten ze naar buiten en een beetje uitgelaten worden. Als het schoolwerk af is. Oh, ziet je? Wie is het hier doen? Maar dan moet ik het hier doen. Mat, kom eens hier doen, anders kennen ze de camera niet goed. Ja, wie heten ze? Dit is Mats. Oh, wat een leuke naam. Wie heet Pim? En dat is Pim. En dat is Tjeu. Dat is Dus Mam. Mats, Pim En Tjeu. en Tjeu. Ja. En ik kan sneeuw besturen met mijn handen. Niet op mij. Dat is wel, ik vind ik wel grappig, want Mats is een Scandinavische Ja, naam. klopt. Pim is een Nederlandse naam en Tjeu is echt een Limburgse Ja, naam. dat klopt. Dat klopt. Hey, stop ze mij met dat reisje. Heb je door lang over na moeten denken over de namen? Ja, en het Pim is door mama bedacht. Was dat Mats is eigenlijk door zo? papa bedacht. En Tjeu is door ons allebei samen bedacht. Oh, Dus ik misschien dacht, dat het- niet door de melkboer, maar door ook samen. Nee, door de mama. De melkboer verzet de namen voor ons. Nee hè? Nee. Hey, en Kom maar. Kom maar, mama. Nou, is het warm jong? hij is er veel af. Hè? Oh, hij valt af. Ja. Stefan, nu Ja. op televisie. Is Mats afgevallen dan, dat de muts niet meer Is, past? nee, Mats, is helemaal bijgekomen die. Stefan, nu ook op televisie. Als mama het goed vindt. Maar dan moet Pim, dan moet ze wel zorgen dat we het nog gezelliger gaan maken. En, Dan moest je gaan vertellen die. de mos gaat vertellen. Wat Wie kent al ze? bist ik, Pim? 5. En Echt ik hoor. ben 3. Wat bist ik al een grote jong dan? Ik ben 3. En ik zit in groep 3. En er zit een groep En 3. ik ben zelfs 3. Zit ze op de? En er zit een groep 3, hè? Oké. En ik ben Die best. half 3. Die best 3. Die best bijna 4. Half 3. 3,5. 3,5, hè? En zo. Wie heeft mama trouwens? Maartje. Maartje, mag ik Maartje zeggen? Ja, zeker. Ik vind dit zo leuk. Ik kreeg ineens enorme déjà vu's. Want ik ben er hier, ik heb zelf ook in de Mats. Oh, echt? Ja, en die was toen, die was 4,5 of zo, ik ken ook 4,5 geweest. Toen vroegen ze aan hem wie oud bist ik. Toen zei hij half 4. Half 5. Half Ja. 3 best samen. En ik was half 3. Ja, andersom moet ik Ene. zeggen. Hoi meneer, wat half 3 Nee, is. de meneer Nee, heeft ook denk- een kindje, hè? En het kindje van de meneer, dat heet ook Mats. Maar ik denk dat hij Mats al gaat ouder is, als was die. Ja, Is er 5? die is al 3 keer 5 en een beetje. Wieveel is dat? 3 keer 5 is? 11. Nee, wieveel is 10. 3 keer 5? 10. Nee, Ha, 3 keer 5. 15. 15, goed zo. En nog een beetje erbij zetten. Ja, misschien nog wel. Mama Maartje, Ja. best ze nou ook een beetje schooljuf? En hoe ze Ja, allemaal wat hebben we veel vanmorgen moeten doen? Allemaal Pim. Schrijven. Rekenen. Veilig leren lezen. Ja. En Mats, wat heb je vanmorgen voor een schoolwerk gedaan? Ja, wat moest ik doen? En dit afscheidsfeest gehad van de goede jongens. Ja, eigenlijk het is 6 cent. Laat Mats maar zelf vertellen. Wat is de goede jongensschool, Mats?
Wat is de grote jongensschool? Dan moet ze eigenlijk leren eten. Dan moest ze leren eten, Mats. Leren eten? Ja, want eten is Zelf vertellen. Waarom moest ik leren eten, Mats? ik eet niet zoveel. Er is niet zoveel. Nee, maar het kost En nu niet. eet ik gewoon veel. Echt hoor? Ja, dan gaat het allemaal terug. Wat super stoer. Mats, wat eet ze nou wat ze eerst niet ooit? Wortels vind ik niet lekker. Maar die eet ze nou wel? Wat vindt ze nu wel lekker, Mats? Wat heb ze op het Ik papiertje vind het geplakt? niet allemaal. Wat eet ze van fruit allemaal? Wat heb je net gegeten? Banaan. Oké. En wat eet ze Eerst nog? vond ik banaan niet lekker. Ja, en nu vind ik komkommer lekker. Droeven. Niet zo. Runendroeven en zelf goede droeven. Ik ben ze echt een grote jong nou. En ik ben de oudste van de familie. Hey, het oudste kindje ik zie bij jou een blauw Die is knopje. echt de grote broer, hè? Die is de echte grote broer. Ja. Maar volgens mij vindt zich school ook wel leuk, of niet? Ja, ik word het schooltje gewisseld omdat ik al heel veel wist. En niet gewisseld, wat heb ze doen? Een klasje? En dan zat ik maar even in groep 2. Wauw. Meteen naar de brein gegaan. Dus dat zijn al twee echte grote jongens. Hey, lachen. Dat is misschien aan de naam van de school van Mats, de grote jongensschool. Hallootje. Hallootje. Jij hebt me nog niet. Nee, dat is van dich. Dat is die muts. Hey, Pim, wie is het om les te krijgen van juf Maartje? Want mama is nog juf, hè? Nee, ik krijg online les van de computer en hij kreeg ik dan. En morgen hoef ik het minder te doen van werk. Oké. Hé, maar mama, Ja, dat komt er dan allemaal nog eens bij, dat hè? komt nog allemaal bij, ja. Want heeft ze ook nog een baan? Ja, Wat doet ze? ik ben ambulant thuisbegeleider in de zorg. In de gehandicaptenzorg werk ik. En ik, En wie is dat dan? En ik nou, zit ook op dit in het moment voor dich? Dat En is ik een beetje zit de ook rol, in denk het- ik. en het Omdat voor moeilijke natuurlijk de wilste groepje mensen van natuurlijk... die Pim, hou je kleine dat aan de mond? De wilste mensen natuurlijk blijven helpen, maar dat betekent wel dat ze bij heel veel mensen toeskens en niet weet of de mensen gaat bij zich dragen. En, ja. Moest ze dan in het pak? We hebben alleen mondkapjes en handschoenen gebroken weer. Ja, En tot nu toe ben ze nog gevrijd? Ja. gelukkig wel. Papa is wel positief geweest, dus in oktober hebben we allemaal in quarantaine gezeten. Maar tot nu toe heb ik zelf gelukkig nog niks gehad. Oké. Ja. En ben ze vandaag vrij? Vandaag ben ik free. Nou ja, free. Ja, free. Maar dat komt er allemaal nog eens bij. Dat is niet alleen voor, hè, want ook voor de juffen en de meesters is het natuurlijk. Ja, ik die, heb al lang maar je. dit gaan ze alleen maar juffen. Die moeten dat ook allemaal weer voorbereiden, hè, voor op de computer te doen. Is het allemaal een beetje te Ik handelen? zit nog? ook in het moeilijke groepje Nou, van ik veilig. ben blij als ze weer naar school mogen, vooral voor de kinderen zelf. Want Ik zit ook in met het vriendjes moeilijke spelen en ik denk dat ze dat vooral heel erg Mama, missen. ik wil het. Want dat, Nee, mama zat aan het vertellen. nou, aan spraakwater geen gebrek. Nee, geen gebrek hè? En energie ook niet. Dat ze heel goed kan vertalen en heel goed kan kletsen. Soms gaat te veel. Dat voor de oetknop nog niet hebben gevonden. En de batterieën? En de batterijen, die holen voor 's avonds roet hè. Als Als ze naar bed gaan, dan holen voor die roet. Oh, Ligt wel op een nachtkastje Ja? en dan smorgens om 7 uur gaan ze passen in. Oké, en dat werkt bij Mats ook? Ja, nou ja. Nee, maar ik had er nog nooit van gehoord van de grote jongensschool. Ja, dat is zijcentra. Dus dan noemen we weer de grote jongensschool. En dat is een behandeling voor kinderen met een eetprobleem. En dat is Mats vanaf juni tot vlak voor de Kerstmis. Gingen er iedere dag naartoe Juli. om te leren eten weer, hè, Mats. Maar waar is dat dan? Is dat hier in de buurt? Hoe is dat, Pim? In In Maastricht. Maastricht? In En ik Maastricht. heb ook een paar, ik heb ook Juffrouw Ineke. Juf Ineke? Ja, en er moet Laurie. vlakbij en een oever Marieke. Marieke. En wie heeft die juf? Wie heet die juffrouw? Juf Lisa en juf Veronique. Ja. Oh, dat zijn er twee, hè? En ik heb Ja. En ik
eerste dag bij het moeilijke groep, dan ga je leren lezen bijzonder. Samen met Saaf. Samen met ze. Dus die kent heel goed lezen. Dus daar hebben ze een klas overgeslagen en dan dus ze toe zo ook heel veel lezen. Ja, Vindt ze dat leuk? Ja, ik vind het ook leuk om extra werk te doen op Genzi. Wat is dat dan weer? Genzi, dat schrijft ze wel anders dan ze het uitspreekt. en wat kan ze dat doen op Genzi? Allemaal spelletjes. Oeh, dat is leuk. Extra werkjes zien dat ze klaar is met school. Hè? Dus dat zijn spelletjes waar ze ook een beetje bij leers. Dus bijvoorbeeld, ik heb een memory gedaan daarop. En dan moesten de diertjes zoeken en de schaduw van het diertje. En dan leert ze ook het schaduw van. Oh, De dat is, leeuw bijvoorbeeld. oh, dat is cool. En dat deed ik meestal met mijn broertje Mats. Dus Mats leert ook wel met zich mee samen zoeken. Ja. Extra werk op Genzi wel, ja. Als we dat spelletje doen. Maar vooral we nog een spelletje samen gedaan. En dat is? Dat is, dan hebben ze dierenplaatjes en dan zijn allemaal dingetjes weg. En er zitten dan vormen van en dan moeten de juiste vormen op de juiste plek zitten. En dan hebben ze ook, soms staat er, ik ga een keer al 3 rondjes in de plaatje doen. Dus dat is ook wel een beetje moeilijk. Een beetje moeilijk. Ja, maar soms zijn de plaatjes ook bijna hetzelfde. Dan staan ze ook neveneen of zo. Maar het moet ook niet te makkelijk zien, hè? Nee. Nee. Wat is het leuk voor elkaar? Dankjewel. Maartje met de Nou, kindjes. dat ben ik ook, ja. Ja, ik Zeker. ben trots op te zien. Absoluut. Zeker weten.